Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Dit is kort, letterlijk kort. Ben ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Overnight. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. Kijkers en luisteraars van Kulturu TV. Ik heet jullie van harte welkom. Ik ben hier vandaag met meneer Kenneth Rees. Het is mijn eerste keer dat ik een interview. En ik heet u welkom op Kulturu TV. Hoe gaat het met u? Ja, bij mij gaat het vrij rustig. Voordat ik verder ga, ook de kijkers en luisteraars van Kulturu TV, na lange tijd weer. Ja, ik lever weer mijn bijdrage. Ja, na lange tijd weer. Oké, na lange tijd weer. En na lange tijd weer zijn we ook in een verkiezingsmaand. Ja. Nee. Als u alle movements van de bezittende regering, de huidige regering heeft gezien, bekeken, bruggen zijn of een brug is gebouwd, heel wat straten zijn gerepareerd, zal ik zeggen. Toch? Wat voor cijfer zou je de regering willen geven? Cijfer? Gewoon een 0. Waarom? 0. Omdat ze niet hebben gehanteerd als een regering. En als je vanaf dag 1 kijkt vanaf de inauguratie van de president, is het fout gegaan. Ik had ze ook de voordeel van de twijfel gegeven. Ik dacht, laat maar kijken, misschien jeetje, laten we kijken. Maar vanaf de inauguratie is het verkeerd gegaan. Toen dacht ik, laat maar toch nog even kijken. Maar dat bedoel ik, steeds verkeerd gaan. En waarom is het verkeerd gegaan vanaf de inauguratie? Je legt de eed af als president. Dat je niks bij niemand mag nemen. Maar bij de inauguratie kreeg je een plakje goud van, hoe die man weer, Bordeaux. Ja toch? Vicepresident kreeg ook 1. Wat niet mag. Kijk, mensen achter de schermen, dat was wat anders. Maar gewoon in het publiek. Dat wil zeggen, je hebt niks te maken met geen wetten, niks, regels, niks, protocol, niks. Toen dacht ik, oké, laat me toch even kijken. Wat doe je? Continu. Oké, dus volgens u is de regering een 0. Ja, gewoon een 0. Oké, maar de man doet toestand toch? De Oesjedag bijvoorbeeld RGD, de Rode Kruislaan, is er een nieuwe volksgezondheidsgebouw. Het is een mooi gebouw. Brada, we moeten zijn voor elkaar voor de gek houden. Deze regering profiteert van projecten van de vorige regering. Eenmaal de Matake ook toe van de vorige regering. Dat de Michael Strooi Sanki Ai. Ze hebben niks gedaan. Ja? De goede dingen van de vorige regering, daarover praten ze niet. Maar alleen per de mensen kan de man verstaan of de man, oké, hey, corruptie of dat alleen. Maar de boemboes aan zijn regering doen, liep naar bakken, ze hebben profiteren nothing. Daarover praten ze helemaal niet. Weet je, dus ik kan ze niet. Eigenlijk, de man maakt cijfers leven. Want als je voor de verkiezing, ja, met de boek ging zwaaien, waar je alles in place had, ja toch? En dan, nu ben je aan het stuur, en ineens is het wat die moro. Ja. Maar misschien dat ze zijn momenteel bezig kleine boekjes te geven aan de first voters. Hey, brada, zouden de mensen gewoon voor de gek? Heeft u het gezien? Ik heb het gezien. En wat vindt u van? En die misje aan boeken, dan ben ik dat nou man. Het is beneden niveau. De sansa de man pot dat de man de lukt als projecten. Nou man, eerlijk gezegd. Kijk, als je over een project gaat praten, dan moet het zijn bijvoorbeeld, je hebt een project met zeker zeg 200 huizen neergezet, een project met 400 woningen. Dat heb je wat gedaan. Nou man, ik was vorige week was ik op straat en daar, ik praat die boeken. En weet je wat die mensen met die boeken? Ik heb boeken met mijn boeken. Zo, ik kan voor een boeken waar je wist dat het heeft geen waarde. Want dat is maar een shit dat die man dat gewoon. Ik moet zeggen, dat mijn leeg is maar gewoon. Je had het in mij horen, als ze naar volk voor de gek. En wat ze nu proberen te doen,
Nu gaan ze nu anders praten. Ja toch? Ze gaan anders praten. Maar ik ga weer, vandaag wil ik meer over de ABO praten. Waarom ook de ABO? Omdat, ik ben geen VJP-fan. Toch? Maar wanneer men praat, praat men alleen over Chan. Maar het is een regering van Chan en Brunswijk. Oké, toen zijn eruit gestapt. Die zijn ook debater bij. NPSPL. Dus ze moeten nu geen dingen komen spelen. Ze zijn ook een debater bij. Want je hebt vanaf dag 1 achter de regering gestaan. Je hebt 2 of 3 jaren. Hoe heet het? PA gaat pas uit de 5e jaar gaat die uit de regering. Wie denkt wie voor de gek te houden? Ze hebben alles van hen goed geregeld. Hun salarissen, hun posities. En dan stappen ze zogenaamd eruit. NPS debat ook. Maar ik zeg over de ABO. Waarom is de ABO? Ik heb een tijdje stilgezeten en analyseer mijn Luku ABO, mijn volg ABO en met de leiding. En ten mijn Luku ABO, naar de leiding, als voorzitter van de man, is ABO geen politieke partij. Wat is het dan? Nee, ABO is gewoon een familieorganisatie. Dat is ABO. ABO is geen politieke partij. Maar waarom zegt u een familieorganisatie? Omdat je ziet de manier hoe ze te werk gaan. Je hebt de posten, de manier, wie bepaalt wie wat of wie niet. Dat je ziet dat het in een soort driehoek gaat. Brunsie en zijn kinderen, zijn broer. Tot daar. Begrijp je? En de ABO moest eigenlijk beter. Dat zijn niet Paramaribo, maar kijk, in het binnenland toch? Als je goed nagaat de geschiedenis van Suriname, ABO bijna haalt elke politieke regeringsmacht meegedaan. Wat hebben ze voor het binnenland gedaan? Niks. Nul. Dus je wil pas president worden. Vicepresident, toch? Jij bent de baas van de ministers. Want bij de RVM wordt alles goedgekeurd. Projecten worden daar goedgekeurd. En als je het daar niet kan doen, dan wanneer ga je het doen? Want de president die is gewoon een symbolisch, de vicepresident doet het werk. Je hebt de minister, vicepresident en president. Hij moet de president moeten doen dit jaar, die zijn de projecten. Maar als je dat niet kan doen, ja, het verbaast me niet omdat ja, als je alleen grijpt naar positie, want je bent gekozen, je wint een verkiezing en je gaat gewoon een dag in het parlement en dan stap je over naar vicepresident. Dus de meiden als er dan volk gewoon lekker wat kijk gewoon. Dus gewoon net om voorzitter van het parlement die dat hij ijskievers ging bij moppen, dat wordt een vicepresident. Buitenland in Lagos, ik ben vaak met toeristen. Die mensen lachen ons uit. Het Surinaams politiek. Kijk, ik ben dichtbij de 50 toch? En ik ken de tijd van Otmar Rogers, Derby, Playfair, Johan Sital, Kenneth Mooney. Het was fel in de Sanje, maar men geeft op geen issues. Is dat niet? De man bij wat heb je dan los te veel de vergadering voor de man. De man debatteert op Sanje voor afvallen. Maar ik debatteert dat je beschrijft naar een vrouw of je weet bij jou wat je zo nee. Het was een ander niveau. Maar met de jaren heen en steeds moet de ABO op die naar de regering. Kijk wat het niveau is van het parlement. Ja toch? Je hebt een aantal parlementariërs van de ABO. Je moet ze kijken wanneer daar wordt gediscussieerd. Wat doen ze? Anders hebben we de telefoon, de drama en discussieert. Ze hebben nooit een spreekbeurt gekregen of genomen. Dus partijen als ABO, ik doe zo'n partijen, ja, ze zijn misschien wel een politieke partij, moet eigenlijk niet meedoen aan de verkiezingen. Zo zeker toch? Suma als je travaille, maar dan niet meenemen, omdat die me analyseren, maar bij Luku man. Ik ga overal, niet naar gasma. Mensen binnen de ABO zelf, ik klagen. Maar waarom ze nog daar blijven, ze nog dat ze wat kunnen krijgen. Dan kan veel zijn, want ABO heeft een aantal ministeries, Gorotori, concessie, dus men gaat speculeren, oké, ik kan in de café niet, maar kan ik zo wagi. Ja toch? Je moet kijken, de mensen die naar de ABO stappen. Die zijn er maar weer, die maken gewoon staan, dat hè. En dan loopt de man op ABO of loopt Randy Brunswijk? Nee, de minister is die ABO heeft. Ja toch? Grontori. En ABO is bang naar Gronono. Wat gaat je gaan mensen naar je kijken? Maar de mensen stemmen, gaan niet voor jou stemmen. Ik heb zelf een vriend van me. Hij is zelf RR van de ABO.
Maar je gaat niet, maar stem geen schrijven. Laat ons stem te bomen af abo. Dus dat niet, daarom neem ik mijn look dat oké. Is de manier hoe je met de mensen omgaat. Toch? If you harass me kon money, als me ook money daarbij. Ja? Daarom zei de ABO moet eigenlijk zijn mond houden over de NDP. Want ABO is geen tegenpartij voor de NDP. NDP unegis maar money, unegis maar waggie. We zeggen duidelijk, we gaan werken voor jou en je kinders toekomst dat het beter wordt in Suriname. En dan komen de mensen helpen. Maar nu de want toe de na NDP, want ze vechten onderling. Nee, je moet geen vechten. Nee, aan de vechten. Kijk, zelf in een voetbalteam, toch? 18 spelers mogen maar oproeping krijgen. Alleen maar effectief voor die na play. Als er geen spanning is, dan is het een shooting. Dan moet je spanning moest doen. Ik zit binnen de organisatie, ik zie geen minister praten of zo. Kijk, in de NDP toch, je mag taxen, zijn dit op je ati. Ja toch? Ik zit echt groepen. Ik ben gewoon maar Tamara. Dat doe maar net gewoon bakken. Dat is de NDP. Maar van buiten, de mij blazen ze op alleen voor, met de kiezer wat er denken. De eet dat niet ontstaan, de mij nee, het wordt niet gevochten. Er wordt gewoon gezegd, ik wil maar nog een wasambo aan mijn takje gewoon. Een man nog een boy takje gewoon. If je me kan tak me wat minister toch? Ik mag het zeggen. Maar president heeft me wat minister. If me kies aan gelegenheid. Ik mag zeggen ik wil president worden. Maar nou, is het een organisatie? Nou, je wil gewoon deze president toch? Nee. Er zijn structuren, er is een leiding, er is een systeem, een contract. Dus, meneer, ik volgens mij, nee, het is helemaal niet waar. Maar het want to jugu je retax maar etak van ja de strijd is tussen mevrouw Jennifer Simons en Adi. Ja, kijk, dat is van maar kijk, eerlijk gezegd, iedereen zijn mensen die ambities hebben voor de presidentschap. En je gaat jezelf verkopen toch? Ja toch? Ja, is meneer is, dus iedereen kan eigenlijk ambities hebben voor presidentschap. Maar we zien dat best wel veel en die peers aan teleurgesteld raken. Want ze zeggen van, als het nu zo is voor de verkiezing, wat gebeurt dan na de verkiezing? Kijk, in elke, ik ga met jou voorbeelden bij een voetbalvereniging. Je wordt geselecteerd, toch? Allemaal normaal play. Voorspits normaal play toch? Nee, het is nou dit 2 of 1. Aan de andere vaak zo'n systeem had de trainer op play. Dus bij de NDP is het ook zo. Misschien zijn er meerdere mensen met ambitie, maar de man is takking. Zijn die twee die we weten, meneer Adin en mevrouw Simons, tot nu toe. Ook toen mevrouw Ingrid. Van haar heb ik nooit gehoord dat ze ambitie heeft. Ze is wel op de lijst, maar geen ambities. Ja, dat heb ik nooit gehoord. Dat heb ik nooit gehoord. Het gaat meer tussen, ja, meneer Adin heeft ook een dooservaring. Tante Jan heeft ook ervaring, dus uiteindelijk de abuit komt binnen. Uiteindelijk gaat het winsten op sa naar wansman of matro-president. Ja toch? Dan zijn de structuren bepalen, maar uiteindelijk gaan we terug gaan naar de structuren. Wanneer het bij binnen is, luister naar kijk, dit is naar koekoe, verhoorprating. Dit is naar winst, verhoording. Dat is het, dus wie is er nou uiteindelijk naar one president, dan moet ik naar maar president. En het is niet dat het, weet je waarom het zo is, omdat naar NDP, te na begeten, koffie neem missie. Je snapt het toch? Iedereen focust nu op de NDP, maar NDP is door naar de regering. Zelfs de oppositie, zo doet op NDP, continu NDP. En de ABAP die 0 betekent, heeft het grootste woord. Ja toch? En de mensen die maar af zijn, collega uit Tapsani. Ik heb altijd gezegd, wat NDP ja toch? Naar 30 ABAP man. Ja? Wat NDP naar 30 ABAP man. Omdat bij de NDP, je kiest politieke scholing. Dan leren je samen wat NDP, dat betekent NDP. Sana politiek. Maar trammen drijft politiek andersom. De man dan openlijk de mij no ano santo ki waile Brunswick en bigile no. Brunswick en bigile. Maar is het nou, oké, dan moet je zeggen is het nodig, maar hoe je tak alle verkiezingen heb je dat politicus liegen, beloven
En uiteindelijk afvallen ze verkopen niet, waardoor ze niet trappen in deze soort uitspraken. Maar zou het zo moeten zijn? Maar oké, je gaat ook niet weten en vast mijn leven. Vaya sa tas my lay, top, nagtipotas man dapat ba? En na tayo luister ng pura telefoon is ja, por ja so binnen voor die. En de ano dwing, at tayo acties ay draai dat as my lay. Bij de NDP kan men dat niet zeggen. Omdat NDP in de meeste gevallen sami sabi, toch? If NDP tegen dat ik de mo bouwpassie, de mij bouwpassieren. If NDP tegen de mo bouw os, de mij bouw os zo. Wist de man bouwen aantal sa de mataki. Maar als het pot die end de mij doen. En die pitak de mo bouwboer de mij doen. Ja? Deze regering 200 dagen. 200 dagen op sta. Dus het is duidelijk dat deze mannen geen politieke. De mannen zijn politiek. De mij drijven politiek eraf. Terwijl mensen zeggen politiek is niet vies. Want mensen boven politicus. Maar dit is gewoon dat juiste precies en dan mij voeren in politiek op een juiste manier. Maar de man is hier, het dekbak die de matak dan een koor in koor desma, toch? Zo dan mij drijven politiek. En daarom worden mensen gedemotiveerd. Maar dat interesse maar in politiek zijn. En vooruitgroei van de kiezers. Ja, om de zijn is en deze regering heeft dieper in gestoten. Omdat de matak boys zijn, maar zo bij vertrouwen zo bij bribi zo, doe van mijn legioen. En dan zeggen ze, wat is steeds moeilijk, want dan zeggen we, gaan de kiezers niet meer stemmen. Ja, dan kan het moeilijk nooit door discussie hebben, maar hele lange discussies. Uiteindelijk zijn we dat ik nee toch, ik ga niet stemmen. Even. Oké, kijkers, ja, meneer Rees. Als we ook kijken, NDP heeft ook heel veel leningen genomen. En denk NDP, oké, de NDP gaat dat sowieso niet doen, hopelijk. Maar weet u tenminste hoe de NDP denkt uit al deze schulden te komen? Ik denk dat de NDP, de partij, een programma heeft. Ik heb het persoonlijk programma nog niet gezien. Maar ik heb wel belief dat ongeacht zo'n presidentkandidaat binnen de NDP, toch? Dat hij aanhouden, aan EDD, Fujara Kondre, Gobo in goede vaarwater weer. Puro uit de situatie POD. Ja? Men praat over kleine partijen. Ik ga eerlijk zeggen, want Kondre in een situatie die zie, op 10 partijen normaal voor een partij. Je moet pas van daarbij bakken, sap voor Kondre. Zij rook ook van een Kondre systeem, Fujara Kondre kopatap, real bakken. Dus qua de lening, zei de man die zei, Tekkie, kijk, je gaat er onderuit komen. Je kiest aan mag, dus de jabie zorg goed dat je corrigeert, zei de man die fout, die corrigeert, je not doing. Leg van de man die is bij een bari voor NDP, maar de man doing 10, 20, 15 maal zijn regie, morgen slecht. Ja toch? Ik heb dagelijks met mij bellen, met mij zoeken, die is mij zoeken zo. Omdat het de tijd van de NDP. No, ayun terug ook toe. Maar de tijd van de NDP. Ayun kunnen vlogen, olie, de zijn lolo. Maar nu, als maar ayun, als maar kota ayun na minder die af, als maar hier ayun maar. Het nu telt, het teri no. Maar voor je als maar beetje zijn pakket. Pakket zit er maar bij batak jong. NDP voor zijn dan een pakket. Sumay doen no. Sumay go begi India. Jong mijn pakket. Dus alles aan ze maar bij voor NDP, dat NDP doet zo. Die man kon de man doen 2 maal. De man hebben ook IMF ook toe. Wat is dat doen? Mooi toch? Meneer Rees, ik weet niet als u die video heeft gezien op NDP. Wat man in NDP trui? Ja. Pak wat man voor optie. Heeft u die video gezien? Mijn video. Die heer van optie of ja? Ja, ja. Voor ongeluk. Ja. Ik wil niet zeggen dat het de NDP is. Het is natuurlijk. Ja, maar weer. Ja, dus maar gaat het zo. Maar hoe staat het met andere schandalen die worden gedaan? Bijvoorbeeld AI toch? Zeg maar, ik dit video en zo. Heeft u het gezien? Ik heb niet echt maar video dat hij misschien persoonlijk, maar je zelf nog in hebben.
Omdat die politiek nog tjouw zo vaar. Kijk, politiek is voor een dag. Verkiezingen nog maar delen mo. Daarom dat je niet naar NDP, jullie naar VJP, of dit DAP, dan ben je een vijand. Om kilo's, nee. Maar dat is ook nu wel. Dat is ook nu, omdat deze mannen het zo ver hebben gekregen. Aan discriminatie kon pakken, aan racisme kon pakken door VJP ABOP. Dan mag ABOP zich verdiscrimineren. Dan zeggen men focus meer op de VJP, maar ABOP is ook dieper erbij. Tijd kan bepalen ABOP maar hier van de mij takjes, de mij gedrag. De mij vierde schrijfie. Terwijl politiek nou is maar voor een tijdje. Je bent minister voor 5 jaar. If je hebt geluk, je zit eruit. Ja toch? Maar nadat we zijn weer gewoon Surinamers. Dus midden denk nooit meer als ook ooit niet voor tackle maar voor een trapati. Termina maar discussieur. Termina allemaal maar verstaan met de reality. Maar voor de man even focus op oil en gas en ook toe. Ammonie voor de DNA-leden verhogen naar 30.000 SLI. Is mooi geld. Dat is mooi geld. Maar, nou mooi Tori. En mina one of de man, die niet hier zijn het boy. 130.000. Daarom een aantal DNA-leden dat mee. If de DNA-leden is 130.000. Hoeveel gaat de minister krijgen? Om een directeur ook kiezen. Om een president ook kiezen. Om een vicepresident ook kiezen. Dus, de DNA-leden nog zijn dit op een lijst no. Toch? If the one tang in het parlement, dan eerst instantie moest go op een reparatietafel. Eerst instantie moest pak aan. Het is te veel. Volgens u, hoeveel zouden ze betaald moeten worden? Kijk, je gaat alles. Theo met kwam een salaris toch? Je gaat rekenen met allen te houden. Olie als mijn like, kan ervan go onderzoek zijn. Dus je gaat dan maak het zo mogelijk dat je aan de dat is mogelijk, dat is mijn manier kiezen. Weet je? Want wel een privilege dat mij kiezen, de man heeft dat de man zal je dat ook meenemen. Want if a DNA let ik zo many, vaak kan een zuster. Maar volgens u, om een denk je, want 20.000, 30. Als ik eerlijk moet zijn, in een situatie, ik ben akkoord met de no voor de DNA let, ik ben wel redelijk, ik ben wel 40. Maar 40? Ja, daar maar kan. Okay. Ja, 40 tussen 40 en 50. Zou u tevreden zijn met die 40 en 50? Als u DNA-lid zou zijn? Jawel. Okay. Jawel. Terzij, if you want liefde boven je vermogen, dan anosari. Is dat toch? Ja. Want de inloop, alle dingen, ja, verpleegster, schoonmaakster, dat is mandati. Dan, voor kan je mandati. Ja. Ja, toch, voor kan je mandati. Oh nee, look, dat is mandati. En de DNA de wang. Ik doe ook van konderen toch. Ze maken weten dat ze mooi waren, maar toen denk ik maar ook ze even voeden je op de leerkrachten, verpleegster. Ja toch. En van je venatori tak ook toen een tweede DNA presidentkandidaat komen, dat is mevrouw Krishna Mathura. Zij een kopie van de NDP. Een kopie? De man een kopie, de mijn kopie. Maar kan je? Alasan sa NDP, die pwede man sa NDP o score, toch? Dus de mij job doen. Nee, maar mevrouw Mathura heeft misschien ook dromen om president te worden. Dus. Nee, maar nou een chucha. Nou een chucha? Het is een chucha van de VAP. Waarom is het een chucha? Men denkt, Mathura gaat een aantal stemmen halen en iedereen is nu boos op Chan. Dus de man kon dan gewoon set. Ja toch, maar Poes Mathura kon haar aan sting en dat thee. Ja, maar ze desaan binnen dat ik ja aan Jurudoro, Chan en go bakale president. Maar ze gaat het ook niet halen. Ze gaat het niet halen? Ja, maar dat halen. Dat kan doen samen. Dit is in de vorige verkiezing. Maar aan Biggie? Ja, kijk. Meneer Luku trui Meneer Luku trui naar een vraag aan ons. Nee. Je moet op het veld gaan. De Luku van is mij denk ik. En nu de volksrecht ook. Ik play politiek naar de Smabaka. Ja, tja kom met ik. Weer die trui. Het is mijn Brazilia's niet. Maar ze gaan niet voor je stemmen. Heeft u vernomen vandaag opnieuw Wang DNA-kandidaat? Hij is aangehouden met een aantal kilo's cocaïne in een pakket. Een DNA-kandidaat, van welke partij is niet bekend. Maar ben je daar nu aan partij denk? Maar nee, uno gaat door dat. No, cara niet, maar het is wel schandelijk. Het is wel schandelijk.
Voor ammonie zijn wij kiezen, dan mam kiezen aan cocaïne eten. En dan je mek wet dappen. Ben bijna mina bij die bas aan het. Ja. Bijna nou bij die bas aan het. Er is een gezegde dat veel mensen zeggen, alles is mogelijk in Su. Denkt u dat het werkelijk zo is? Of dat mensen het maken dat het zo ver komt? Het is als je eigenlijk aan de ene kant kan je zeggen dat het wel waar is, dat alles mogelijk is in Suriname. Want als je kijkt naar de handeling van de vicepresident, van parlementvoorzitter naar vicepresident, dan en volk is je dan, dat volk is je volk het taki. En dat tak de meisje de handeling, de meisje de hey, straks we alles aan de mogelijk wordt. De volk door het nieuws toch, dat is aan nepsa. Dat is aan missie epsa ja zo. Nepsa, oké, terug epsa dat epsa ja. Maar de belangrijk zijn die brada. Nou, tak je troon voorzitter die van parlement, de jonko gewoon tak je want troon vicepresident. Dat is ja, de papa casa bete de mangos door in die benusje woord dat je gewoon. Ja toch. Goed, meneer Kenneth Rees, ik wil u danken dat u bij Cultuur TV bent gekomen. Na een lange tijd ga ik denk je Uno. Ja. En ik wil ook de kijkers van binnen en buiten laten groeten. En ja, voor die tapu. Want een minister voor OW legt uit dat de NDP niks heeft gedaan. Maar ik heb een paar bewijzen hier. Ja, kijk hier, dit is nou one ding. Maar de Maikara past in die stralen la. Ja. Waarom maar? Nee, en dat Robbie. Dat is mijn gebruik. Dat is even nog bij de mij zoeken voermoney dat je want. Next de website naar passie, dan gewoon de maar gewoon want sponsor de maar moest niet money, veel money. Ja, dus één. En je hebt weer hier. Met de man hier, maar dat je NDP nog doen die. Ja. Look at je water, en NDP met je water qua binnenland. Kijk hier. Ja. Hier, gezondheidszorg, kijk hier. Look at hier heb je weer, dit is corona als ik het goed heb. Ja toch, CD corona. Look at passie bakken de mij meki, look at ja, NDP. Minister Noor Mohammed no. Ga OW, alsjeblieft, look at kijk hier. Ja, campus, kijk hier. NDP. Ja, hier ook, kijk hier. Kunstvelden, kijk hier. Ik Osobouw naar NDP. En te wan abo per wan tak na mi, toch? Dan moest kon na in bagage. De man hem kost na tak san suman, grab san tak suman, te taki sa obra sa taki. Ja? En ja, voor mij zei ook toe. Jongen, de cultuur, de kijkers van Cultuur TV. De baden maar odi na lange tijd, ik kon even bakken, omdat dat verkiezen de daden. De kiezers, met de uno mek de man koor uno. If wa man chawa san kongi, tekeng, maar sapeo stem. Denk je aan de toekomst voor je team. Denk je aan de toekomst voor je team. Nou denk je dat 500 golu, if you go for sa wengri akbar. Ja, maar dat wil we tapu. Goed, kijkers van Cultuur TV, dank u wel voor het kijken en ik zie u bij de volgende. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.
Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Toen pijnig man, maar de man niet veilig staan. Allez.